We hebben in België een zeer rijke traditie, een enorme rijke traditie in ons beroep. Het bedrijf bestond al bij de ouders, bij de grootouders. En zo zijn we daarmee opgegroeid. Vanaf mijn 7 jaar ben ik meegegaan met mijn vader. Dus plaatsing of wil het atelier werken. Ik was er altijd tussenin. Eigenlijk zo is dat echt een echte passie geworden. Ik ben opgegroeid tussen de verfpotten. Wij woonden waar dat, het bedrijf was, waar dat de zaak gevestigd was. Ik heb nooit niks anders gezien. En ik wou eigenlijk van jongs af al schilder worden. Le couvreur, il met toutes sortes de matériaux. Donc, il doit connaître les matières, la pierre, la terre cuite, le bois et tout ça. Et donc, c'est très différent des autres métiers où il faut avoir une connaissance des différents matériaux et en même temps avoir la rigueur, avoir de la rigueur et de la discipline pour la poser. C'est une technique ici, dans le vitraux d'art, comme on voit ici. C'est une technique qui date du Moyen-Âge. La technique, elle a toujours resté la même. Oui. C'est juste les outillages. Oui. We doen restauratie van metaalwerken, oude waardevolle metaalwerken en natuursteen. Ik heb altijd een passie gehad voor antieke bouwmaterialen. Persoonlijk ook altijd in herenhuizen gewoond en dergelijke. Dus ja, in het werk dat we doen, komen we continu in aanmerking met geclasseerde gebouwen, cultuurerfgoed. En ik probeer dat, mijn liefde voor de materialen en voor de oude dingen, waardevol om ons heen, proberen we door te geven aan de volgende generaties. Il y a eu de très gros changements et en fait je suis la génération du changement. Mes prédécesseurs, ils mettaient des tuyaux en plomb, ils travaillaient le plomb, et, montaient leur ardoise à l'échelle et tout ça. Nous avons bénéficié de très grands progrès. Les monts de charge, on a bénéficié de tuyaux en plastique, c'était du vite fait, bien fait. Et on se rend compte aujourd'hui que peut-être il faut faire attention. Il faut faire attention à cette industrialisation qui, quelque part, est en train de détériorer, pas seulement le métier, mais détériorer, si vous voulez, l'environnement des gens. L'architecture se dégrade quelque part. Et il ne faut pas que la construction ne doit pas devenir quelque chose d'industriel. C'est pas comme une voiture. La construction doit rester quelque chose, une expression de l'architecture aussi, dans lequel les personnes qui sont dedans vivent quelque chose. C'est leur vie et ça correspond à quelque chose. Ik weet nog, toen dat ik begon, als mijn vader zag dat er tape gebruikt werd om af te lijnen, dat was dat, om het zo te zeggen, kot te klein. Een dag van vandaag moet je afplakken. Je kunt geen perfect werk niet meer leveren als je niet afplakt, omwille van de andere samenstelling van de verf. Inderdaad, de mensen zijn mondiger geworden, moet perfecter zijn. Vroeger, als proper was het goed, maar nu moet dat, like dat mijn zoon zegt, bijvoorbeeld aflijnen. Wij doen dat met de vrijhand. Nu is dat perfect recht. Bij ons wordt dat een klein beetje, dat was normaal. Maar nu kan dat allemaal niet meer. Wanneer we naar de keukenafdelingen gaan, moest dat dikwijls een verlek gemaakt worden of speciaal ingefreesd worden. En we deden dat manueel, want dat kostte zoveel tijd dat we eigenlijk naar de CNC overgestapt hebben. Momenteel hebben wij genoeg werk om dagdagelijks die CNC laten draaien. Dus als je die computer beheerst, is alles eenvoudiger geworden. Maar dat blijft nog altijd een deel van het manueel. Dat blijft altijd, dat kun je niet uitwerken. Bij de particulier wordt er ook meer en meer gespoten. Dat is eigenlijk een grote evolutie die de laatste jaren zich heeft opgedrongen. Als je schildert in 3 lagen, heb je eigenlijk altijd de mogelijkheid om tussen de lagen, als er nog een defaut is, om die bij te werken. Het spuiten, de dag van vandaag, kun je bloedrood op wit in 1 laag spuiten. Door de laagdikte van de verf die niet afloopt. Dus de dag van vandaag, technologisch is dat mogelijk. Maar dat betekent wel, voordat je begint, dat je ondergrond onmiddellijk perfect moet zijn. In het verleden was er een modelmaker die dan uit hout een model ging kerven. En dat model in hout dat ging dan naar de gieterij om afgegoten te worden. Het is op dat segment dat wij spelen, in de zin van vandaag de dag heeft dat geen zin meer om dat allemaal nog in hout te gaan kerven op basis van een model dat ernaast ligt. Dus daar introduceren wij dan 3D-scan beeldvorming en nadien al dan niet 3D-printen van het model in bijvoorbeeld een kunststof, zodanig dat we het kunnen gaan afdrukken, ofwel met een CNC-freesmachine, een 3 of een 5-as, dat ding gaan uitfrezen, zodanig dat dan weer kan dienen voor het origineel. Ik zeg altijd, je moet tegen de steen kunnen spreken en dan
kunt je weten wat hij waard is. Hè. Dus een vloerder, een topvloerder, is iemand die al een jaar in atelier, in een marmerwerkersatelier gewerkt heeft en dan daarna pas naar de werf gaat om te vloeren. De klantvriendelijkheid wordt eigenlijk een belangrijke skill naar de vakman toe. En ik vind, als je kunt luisteren naar de klant, meegaan in de klant zijn verhaal, er een oplossing voor vinden, voor hetgeen dat hij wenst. Zodra dat het werk dan ten einde is, dat die klant tevreden is van, kijk, ik ben hier echt tevreden van hetgeen dat gebeurd is, dan is eigenlijk die klant uw beste ambassadeur die je kunt hebben. Nous faisons un travail qu'un artiste il fait son tableau, par exemple. Il a ses tableaux, il peut le garder chez lui, il peut l'exposer dans les galeries. Nous, on est sur chantier, après on abandonne. On a une reconnaissance, professionnellement, on laisse des traces. C'est pas qu'on fait des travaux en série, qu'on terminé, bouf, on ne parle plus. Non, nous, c'est vraiment laisser des traces de notre carrière. Werken die ik gedaan heb, waar ik aan gewerkt heb met hart en ziel, daar ga ik heel gemakkelijk naar terug. Bijvoorbeeld hier, ik kom hier heel graag. Dat is een van de dingen. We hebben nu juist de werk gedaan aan het Schumannstation. Ik ga daar enorm graag naartoe. Bien sûr, je retourne. Parfois, je prends contact avec les clients ou si des gens qui me connaissaient, surtout des privés. Je prends contact et je demande est-ce que je peux encore voir mes œuvres. Ouais, pourquoi pas. De mensen zijn trots op het werk dat ze doen. Het staat ook altijd op publiek domein, dus ze kunnen dan met familie en vrienden langsgaan en tonen eigenlijk van, zie eens, misschien eventueel met een foto tonen van hoe het was tevoren en tonen hoe het nu is. En dat is denk ik heel belangrijk in de motivatie. C'est-à-dire qu'un métier, ce n'est pas aller travailler. Un métier, c'est vivre sa vie. Ik doe het nog altijd een dag van vandaag even graag dan toen dat ik begonnen ben. Ik heb nog altijd dezelfde passie. Ik sta nog elke morgen met evenveel plezier op dan 20 jaar geleden.